teenage dummies from Brussels again. When we went to see Professor Vos in June with our poster of the important European institutions, we also asked him why there seemed to be two European parliaments, one in Brussels and one in Strasbourg in France. Het Europees Parlement heeft zijn hoofdzetel in Straatsburg. Dat is zo vastgelegd ooit in de verdragen toen dat Europees Parlement eigenlijk nog niet veel te zeggen had. Dat parlement kwam niet zo vaak samen en men dacht van Straatsburg, dat is een symbolische plek op de grens tussen Frankrijk en Duitsland, een gebied waar veel oorlogen gevoerd werden. Dus als we zo een paar keer per jaar mensen daar laten vergaderen in een vergaderzaal die men daar toen huurde, dan is dat efficiënt en die symboliek, dat is prima. So in the beginning of the EU, when the parliament was not so very important yet, they decided to rent a meeting room a few times a year in Strasbourg. Strasbourg is in France, but has also been a few times German territory through history. So it was some kind of a symbol for Europe to have the meetings there, close to two big European countries, now in peace. Maar doorheen de jaren werd dat Europees Parlement altijd maar belangrijker. En die andere instellingen die zitten vooral in Brussel. En die Europese commissarissen lopen daar ook rond. En de medewerkers van de commissie zitten daar. En geleidelijk aan zeiden die parlementsleden van ja, maar wij willen daar ook zitten om ons dagelijks te informeren. En dus is het Europees Parlement in de praktijk vooral zich in Brussel gaan organiseren, heel dicht in de buurt van de commissie en vinden daar ook de meeste vergaderingen plaats. So when the parliament became more important, the members of the parliament wanted to have an office in Brussels also, close to the other institutions, like for example the Commission. So that's how they built a second parliament in Brussels. Maar in het verdrag, de Bijbel zeg maar, staat nog altijd vastgelegd dat de hoofdzetel van het parlement eigenlijk in Straatsburg ligt. En dat betekent dus dat als er gestemd wordt bij plenaire zittingen van het Europees Parlement, dat dan al die parlementsleden naar Straatsburg moeten om daar elke maand een week te gaan zitten en dat is een hele verhuis. Dat is niet efficiënt, dat is ook niet goed voor het klimaat. So nowadays, if you work for the European Parliament, you have an office in Brussels. But you have to travel every month 1 week to the office in Strasbourg to vote new laws. Oh my god, what a hassle every month! Indeed, not very efficient and not good for the climate. Transporting all those people, who could change this? Omdat het verankerd is in het verdrag, in de Bijbel, zit je daaraan vast. Je kan dat verdrag, je kan die Bijbel wel herschrijven, maar dan heb je het akkoord nodig van alle lidstaten. En er is één land dat altijd dwars ligt, en dat is Frankrijk. Omdat voor Frankrijk is dat Straatsburg, de weken waarin het Europees Parlement daar niet vergadert, is dat een sympathiek, maar nogal doods stadje. Dat is zoiets als Tienen of Lier of Eeklo of zoiets. Terwijl op het moment dat het Europees Parlement daar in vergadering is, dat komen al die parlementsleden, dat komen daar lobbyisten, dat komen journalisten, medewerkers, al die restaurants zitten vol, die hotels draaien op volle toeren en dat brengt ontzettend veel op. En daarom is dat voor Frankrijk belangrijk en houden zij daaraan vast dat die plenaire zittingen daar doorgaan. En de parlementsleden zelf, die willen daar ook vanaf, die willen ook gewoon in Brussel vergaderen. Maar ja, het Europees Parlement heeft vandaag heel veel te zeggen, moet het laatste woord geven als er Europese wetten gemaakt worden. Maar er is één zaak waar het parlement niets over te zeggen heeft en dat is over de plaats waar het vergadert. Want dat ligt vast in de verdragen en die kan je maar wijzigen als alle lidstaten, dus ook Frankrijk, het ermee eens zijn. So finally, everybody prefers to have one parliament in Brussels, except France. Because then the hotels and restaurants in Strasbourg would be empty. And to change this situation, all the 28 countries of the EU have to agree, France included. Dear Mr. Macron, isn't there a solution to this problem? Couldn't the EU compensate France with something else instead? My brother and I are quite convinced that Mr. Macron is a very sensible person and will try to find a solution. Maybe one day we will have the opportunity to talk to him about it. That would be wonderful!